Wist ik even net wat ik zeg. Daar woont een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Ophokje. Op een mooie dag rint bij Boeloe terug. Door de tuin, ja. En wat is het jastig, vind ik net, Jannie? De bladen vallen weer van de boom. Miauw, ja. En de spinnen beginnen weer te kroepen. En de vogels loeken voort naar warme lang. Oh, spittig, ja. Hé, er waait me van alles in de egen. Oh, wacht je, het is een spingerig. Bij Boeloe vaagt het hem in de egen om de treden van de spin voor te vaaien. Miauw, wacht je. Ik zal hem van die vangen, die dikke kruispin. Miauw. Ja, zo zit al je bij de jest. Spinnenwebben of van bladdergoed. Oh, hij is wel mooi, hè? En al die kleuren. Zei bij Boeloe zuntjes. Ik zelfs vreeg je of Sipke dat nou extra mooi vindt. Maar hij zit altijd maar achter zijn computer en had een plaatje van de jest op zijn bureaublad. Kist begrepen. Maar in steef van Sipke rint bij Boeloe kekeltje in de midden. En zat de sjen had zij wel wat oors onderhollen als de jest. Hoi, beermoel. Haast het zeker al jet, hè? Ropt ze kekeljend uit als ze hem zucht. Hoi, kekeltje. Nee, ik weet het net. Ieder wordt wij. Oh, tja, jongen. Vreselijk is het. Oh, heel slim is het haast net begrepen. Oh, en dan wilst wij als hen zorgen dat elk zijn haai op het eten krijgt. Maar ik zie een stukje cake. En alle andere dingen die je van haaien meidje. Hoe bedoelt kekeltje? Ik ken dat dan nou net meer. Vreeg het bij Boeloe. Kekeltje begint te goelen. Snap je het net, hè? Eerst sluiten ze die op in kooikens, dat is die amper in omdraaien kist. En mag de hele dag haaien lezen. En dan komt er iemand die het vindt dat wat heerlijk lastig in de meest. En dan dorst dat. En dan komt er weer iemand die denkt dat meisjes ziek worden zelf van een vogelgriep. Oh, en dan moeten wij weer omheen hokken. Opsluiten zitten. De hele winter. Ophokken. De hele familie. Beer Boeloe snapte net volle van. Maar hoe bedoelt kekeltje? Wat ik zeg, beerboel. Alles draait om harren. Net om huis. Het is net om huis dat we opsluiten worden. Met z'n zelfs in een hok zitten gaan. Beer Boeloe moet erover denken. Vreemd. De hen weer opsluiten om de vogelgriep? Maar dat er een beest ondergeeft is net zo slim. Zolang als de mens maar net ziek wordt. Vreemd. Heel vreemd. Zou ik echt ziek worden? Zou Beer Boeloe ziek worden? Morgen, maar afwacht je. En voorast lekker